stoel heeft euro gekregen. Wie zet in op die stoel werkingschap? 15 euro, 15 euro. 15 euro voor die werkingschap, 15 euro. 17 januari is de hoogdag in Herent bij Neerpelt. Het jaarlijkse Sint-Teunisfeest gaat van start met de verkoop van offergaven. En 100 euro voor de derde maand. Dat is een hoogdag, niet alleen voor mij, eigenlijk voor heel veel mensen van de parochie. Het beperkt zich niet tot dit alleen. Waar ik ook eigenlijk vooral toch de nadruk op leg elk jaar, dat is dat we beginnen met die Eucharistieviering in de kerk. Hè, want daar is het oorspronkelijk begonnen. Hè. Oorspronkelijk was het eigenlijk alleen de Eucharistieviering met verkoop van enkele offergaven aan de kerkdeur na de mis. Maar op een bepaald moment was het zo koud dat ze zeiden we gaan de parochiezaal in. En sinds is dat gebleven en is dat elk jaar eigenlijk uitgebreid. Nu is dat een 3-4-daagse gebeurtenis geworden. Een volksfeest dat op het Hent na al die jaren nog altijd heel populair is. Het Sint-Teunisfeest is eigenlijk iets wat gegroeid is vroeger uit wat moet ik zeggen, van de slagers en de boeren die een patroonheilige zochten, Sint Antonius. En op 17 januari wordt dat naamfeest gevierd. Ik denk dat we hier een heel gezellige en samenhangende parochiegemeenschap zijn. En ja, we willen die traditie zeker in ere houden. Dus zolang dat de mensen blijven opkomen en blijven interesse hebben in dit soort van activiteiten, gaan we dat zeker niet laten vallen, denk ik. Dus. Ja, we hebben wat duiven gekocht. De kleinste heeft wat duiven gekocht. Dus we zullen zien hoe we die thuis ergens kwijtgeraken. Hè. Ik heb tot nu toe een kipkap gekocht. 15 euro. Dat is normaal hier. Als het een teunis is, dan mag dat. Hè. Dat mag iets meer kosten dan normaal. En Leo is nog niet uitgeboden. Dat ligt eraan wat dat kost. Hè. Moet kijken voor de kaars misschien nog. Waar ja, vandaag. 40 euro. 40 euro voor de kaars. Nee, kijk nu niet. 40 euro, 41 euro. 41 euro voor die paaskaars. Hallo! 41 euro. 70. 70 euro voor de 100 euro. 100 euro voor de paaskaars. 200 euro voor de derde maand. Is niet gelukt, de paaskaars? Nee, dat is niet gelukt. Nee, dat was voor mij wat te veel. Zo'n volksfeest is alleen mogelijk door de inzet van de vele vrijwilligers. Mijn taak hier is de verkoop, de lijst van de verkoop op papier zetten. En ook om te zien naar de volgende jaren toe welke producten er nogal goed in trek zijn. Om die dan ook te zorgen dat we die volgend jaar zeker op de lijst hebben staan. Ik denk dat je het meeste rumoer gehoord hebt bij de verkoop van de paaskaars. Dus van de oude paaskaars, de gebrande paaskaars. Dus ieder jaar proberen we daarvan te verkopen. En je hebt ook gezien, 200 euro gaat die. Dus eigenlijk toch heel veel geld. En daar zijn wel meerdere mensen in geïnteresseerd. De opbrengst van de verkoop, ruim 3000 euro, gaat naar de parochiekerk.